Hallo allemaal, ik wil eventjes iets heel leuks met jullie delen. Ik ben namelijk net terug van het oppassen op het huis van mijn ouders. Deze waren even op vakantie. Die wonen op een boerderij, dus die hebben ook een aantal dieren zitten. En ik ben bevoorrecht om, als mijn ouders op vakantie gaan, even lekker voor die dieren te zorgen. Dat betekent ook voor de mensen die het gezien hebben in mijn Instagram stories, dat ik een hoop mooie veren heb verzameld. Hier ga ik hele leuke dingen nog mee doen voor jullie. Ik ga hele mooie waaiers maken om negatieve energie uit je huis te halen. Dat duurt nog even. Ik ben ze nu aan het conserveren. Ik ben ze aan het schoonmaken. Ik ben ze aan het verzorgen. Ik ben ze aan het sorteren. Dus het kan nog wel even duren. Maar dat is wel iets heel erg leuks wat er aankomt. En als jullie het leuk vinden en ik merk dat er lekker positief op gereageerd wordt, dan zal dit ook meer gaan volgen. Want ik heb namelijk heel veel kennissen die op een hele mooie manier dieren houden. Op een hele diervriendelijke manier dieren houden. En ik kan dus heel makkelijk aan biologische, gezonde veren komen van mensen die ook van dieren houden erbij vandaan. En dat is dus ook waar ik mee bezig ben geweest. Dat zie je ook in als een soort rommeltje nu hier op de achtergrond liggen. Maar wat ik merkte is, nu ik weer thuis gekomen ben en ik weer in mijn eigen bed sliep, dat het in de slaapkamer helemaal niet zo lekker is. Het heeft er ook mee te maken dat we best wel eens mensen voor ons neus stoten. Ik zeker. En ook zeker mensen in mijn privéleven wel eens voor hun neus gestoten heb. En ik weet gewoon dat er een paar mensen zijn die me niet zo mogen. En met name als ik zelf dan niet in mijn huis ben en niet in mijn slaapkamer ben, dat hun negatieve intentie met mij mijn ruimte binnen kan komen. En dat gevoel had ik ook toen ik weer vannacht in mijn eigen bed lag. Ik denk, het klopt niet. Het is niet helemaal goed, het is niet helemaal in orde. En ik wil er wat aan doen. En normaal gesproken, wat ik dan normaal doe, is ik leg in iedere hoek leg ik een toeremalijn. Want een toeremalijn die helpt eigenlijk met negatieve energie tegenhouden. En de negatieve energie die dan de ruimte zit afvoeren. Als je echt een schild wil creëren in je ruimte, dan gebruik je labradoriet. Die voert ook negatieve energie af. Alleen de labradoriet die creëert een sterker schild. De toeremalijn die voert sterker af dan de labradoriet, maar creëert een minder sterk schild dan de labradoriet. En de kat vindt het altijd hartstikke leuk als ik dit soort dingen ga doen, dus die komt er lekker bij. Maar ik heb daar even geen goed gevoel bij. Normaal gesproken doe ik dat dus wel. Leg ik in iedere hoek van de kamer leg ik zo'n steen, of juist alle twee. Maar het klikt op de een of andere manier. Ik kan niet nog helemaal mijn vinger erop leggen waarom niet, maar ik wil eigenlijk eerder een soort positieve ruimte creëren. Dus me niet bezighouden met het tegenhouden van negatieve energie. Maar meer het soort zo'n positieve energie in de slaapkamer neerzetten, dat de negativiteit niet eens binnenkomt. En dat wil ik dus ook met jullie samen gaan doen. Want misschien vinden jullie dit ook leuk. En wat je dus heel simpel doet, is stenen pakken en die in iedere hoek neerleggen. En als je het gevoel hebt dat er dingen juist heel veel binnenkomen, dan leg je er aan weerskanten van de deur leg je er ook nog stenen in. Dus heb je 6 stenen nodig, tenzij je er in de hoek zit. Zo simpel is het. En ik doe dit nu met 2 ingrediënten, met 2 hulpmiddelen. Ik heb normaal gesproken jute zakjes, maar die zijn op. Dus ik moet het nu doen met mijn mooie blauwe zakjes waarin ik de edelstenen stop als die verkocht worden via de webwinkel. En eigenlijk vind ik het stiekem ineens veel leuker, dus het klopt helemaal. En wat ik in die zakjes doe, is gewoon een paar bergkristal. Eigenlijk is 1 genoeg, maar aangezien ik hier een mooi bakje heb, een oplaadmix heb, kies ik er gewoon voor om een aantal stenen erin te doen. Doe het gewoon op gevoel. Ik stop 3-4 van die kleine steentjes. 1 grote zaksteen is ook meer dan genoeg. En omdat ik toch wat wil zuiveren, dus niet alleen positieve energie wil neerzetten, wat ik met de bergkristal dus nu doe, die ik erin heb gedaan, ik wil ook een beetje zuiveren. Ik wil de lucht zuiveren. Ik wil de energie zuiveren. Doe ik er ook Himalaya-zout bij. Himalaya-zaad, ik weet niet wat dat is. Daar kunnen we nog dubbele gedachten over hebben ook. Maar wat ik dus doe, is ik heb hier heel mooi een tube aan Himalaya-zout. En ik doe er gewoon een klein handje van in. Zeg ongeveer een theelepel of zo. Niet heel veel, niet overdreven. Maar gewoon nu 3-4 bergkristal en een theelepel of 1,5 theelepel aan Himalaya zout. En ik doe dat zakje dicht. En wat ik hier dus mee doe, is ik ga in iedere hoek van de kamer ga ik zo'n zakje neerleggen. Doe dit wel overdag en haal zeker dit 's nachts weg. Anders is de kans heel erg groot dat je niet kunt slapen. Omdat er zo'n energie om je heen hangt. Dat je er zelf een soort van overprikkeld of opgeladen van raakt. Of dat juist allerlei dingen omhoog komen.
Dat geldt natuurlijk voor de Tourmaline en de Labradorite niet. Die houdt gewoon alles buiten. Die kan je dus wel rustig laten liggen. Maar als je dus met zo'n positieve energieboost werkt, zou ik dat niet aanraden. Wat natuurlijk ook heel erg helpt als jij positieve energie in je slaapkamer wil creëren, is simpelweg planten in je slaapkamer hebben. Wat ik gemerkt heb, dat is natuurlijk wel iets wat wat sterker ruikt, maar is dat lavendel heel veel goed doet en eucalyptus doet heel veel goed. Eucalyptus ruikt natuurlijk niet, dus dat is een hele fijne, tenminste, als je dichtbij zit wel, maar anders niet. Dus wat heel erg fijn is om een eucalyptusplant in je slaapkamer te hebben, of een salieplant, een kruidenplant dus in je slaapkamer te hebben. Dat zijn de planten die daarbij het beste werken. Lavendel is ook sterk. Kan je eventueel een gedroogd bosje van ophangen boven je deur. Doet ook heel veel goed. Ik ben ondertussen mijn zakjes even aan het maken. Gewoon op gevoel, hè. Niet te moeilijk denken. Het is geen kookkunst. Waarbij alle dingen afgemeten moeten worden in grammen. Want zo werkt het natuurlijk helemaal niet. En zo merk ik ook dat hier een steen in mijn hand zit die niet passend is voor wat ik wil. Dat voel je gewoon. Dat moet je gewoon op je ingevingen doen, niet nadenken. Zo. En moeilijker gaan we het niet maken. Wat ik doe, ik leg het eigenlijk 's ochtends neer, zo vroeg mogelijk. Dus ik ga dit nu doen, maar ik doe het morgenochtend nog een keer. En eigenlijk wil je dat 2 à 3 dagen achter elkaar doen voor het beste effect. Dus ik leg ze zo meteen neer. Ik pak dit dus nu eigenlijk een halve dag, want het is nu in de middag. En ik haal ze vanavond voordat ik ga slapen, haal ik ze weg. En dan leg ik ze eventjes op een donkere plek in een kastje in de keuken. Een beetje ver weg, omdat ik er heel gevoelig op ben. Misschien heb jij er minder last van. Zodat er gewoon wat meer rust in zit. En wat daar dus ook heel fijn is, is dat je dat dan lekker veilig opbergt. Dat er niks mee gebeurt, dat het gewoon dicht blijft. Dus zo'n zakje ook zo ideaal voor. En dan leg ik ze morgen op als we uit bed zijn. Als de ochtendritueel weer voltooid is, dan leg ik ze weer neer. Haal ik ze morgenavond weer weg. En ik doe het dan overmorgen ook nog een keer. Leg ik ze 's ochtends neer en ik haal ze 's avonds weer weg. Merk je nou dat de negativiteit niet voortkomt uit een negatieve intentie, of dat iemand negatief met je bezig is, dan kun je het ook heel makkelijk maken door de rozenkwarts aan toe te voegen. Dat geldt met name als je merkt dat je veel ruzie hebt met je partner, of dat je relationele spanning hebt binnen het gezin, dat je dat mee in je slaapkamer inneemt, dan kun je rozenkwarts aan dit toevoegen, of aan de Tourmaline of aan de Labradorite toevoegen. En dan kun je op die manier de liefde wat meer vergroten en de relatie wat meer tot harmonie brengen, wat gewoon ontzettend fijn is natuurlijk. Voor de rest, ik doe het nu bij de slaapkamer, maar je kunt het natuurlijk in elke ruimte van het huis toepassen. Het hoeft niet alleen maar per se in de slaapkamer te zijn. Alleen ik merk gewoon dat het nu bij mij in de slaapkamer in huis hangt, dat ik daar onrustig van word. Dus dat heb ik nu gedaan. Ik heb 4 zakjes gemaakt met Himalaya zout, ongeveer een theelepel en 1,5 theelepel, 3 of 4 bergkristalstenen. Een grote zaksteen is ook genoeg. En ik ga ze in iedere hoek van de slaapkamer liggen om een positief schil te creëren, wat een hele grote positieve boost naar buiten maakt. En het zout zorgt voor een beetje reiniging, waardoor de lucht gereinigd wordt en ook de negatieve energie ontladen wordt. Want dat doet zout natuurlijk met name. Wat een hele fijne sfeer creëert. Ik haal ze 's avonds weg, ik leg ze 's ochtends terug. Ik doe dit ongeveer 3 dagen, in mijn geval met 2,5 dag. Dat is voor het positieve schild. Wil je bescherming tegen negatieve energie dat niet binnenkomt, dan gebruik je geen bergkristal, maar labradoriet. Wil je meer negatieve energie afvoeren, maar wil je ook een kleine schild creëren, dan gebruik je Tourmaline met hetzelfde recept. Merk je dat de negatieve energie niet van buitenshuis komt, maar van binnenshuis komt, bijvoorbeeld door relaties of spanningen in relaties, dan doe je de rozenkwarts bij. 1 steentje rozenkwarts is al genoeg om zo de harmonie en liefdesrelaties weer terug te brengen. De harmonie in liefdesrelaties weer terug te brengen. Simpeler gaan we het niet maken. Kan niet eens. Moeilijker gaan we het al helemaal niet maken. Ik ga ze nu neerleggen. Hallo allemaal. Eventjes een updateje van mij. De stenen liggen nu een dag 2 in de slaapkamer in de hoeken. Dus die bergkristal die is goed aan het werk om een positieve energie te creëren. En ik merkte het vannacht eigenlijk direct al, dat al heel veel energie gezuiverd was, noem ik het maar eventjes lekker zweverig. En ja, dat is gewoon ontzettend fijn. Ik heb dus ook gelijk weer goed geslapen. En dat was ook nodig, want ik ben vorige week gewoon ontzettend over mijn eigen grenzen heen gegaan. En dat klinkt misschien heel gek dat ik over mijn eigen grenzen heen ga, juist omdat ik natuurlijk echt promote dat je naar jezelf luistert
En dat je trouw bent aan jezelf en dat je goed voor jezelf zorgt. En dan hoor je me nu zeggen, ja, ik ben over mijn eigen grenzen heen gegaan. En daarom wil ik dat even met je bespreken. Want er zijn namelijk situaties in het leven waar je in terechtkomt, waarvan je gewoon weet, oké, ik heb nu een keuze dat ik of naar mezelf, naar mijn systeem, naar mijn emoties luister en binnen mijn eigen grenzen blijf. Maar dat voelt eigenlijk ook niet goed. Of ik ga over mijn eigen grenzen heen en ik belast mijn systeem daarmee te veel, met het gevolg dat ik waarschijnlijk daarna echt even rustig bij moet denken, omdat ik daar gewoon een klap van krijg. En dit voelt misschien als kiezen tegen tussen twee kwaden. Maar wat heel erg belangrijk is, is dat je deze keuze bewust maakt. Want als je geen keuze maakt in dit soort situaties, dat je of moet handelen of een grens moet aangeven, dan wordt die keuze op een gegeven moment wel voor je gemaakt. Want niks doen en afwachten en hopen dat het verandert is ook een keuze. En dat is een keuze waarbij je controle uit handen geeft. Dus die keuze valt voor mij altijd al af. Ook omdat je dan altijd klem gezet wordt, altijd de nare gevolgen ervan hebt. En dat voelt ook ontzettend pijnlijk. Eigenlijk word je in die situaties dat je afwacht, als je weet dat je moet kiezen tussen grenzen aangeven en handelen. Als je dan afwacht, dan weet je eigenlijk dat je altijd gekwetst wordt, dat je teleurgesteld wordt of dat je vermoeid raakt, dat je een burn-out krijgt, dat je gewoon een optater krijgt. Dus dan, in mijn beleving dan tenminste, kan ik beter kiezen tussen mijn grenzen aangeven of mijn grenzen overgaan om te doen wat ik moet doen. En wat ik dus net ook al zei, het is vaak al oké, als je in zo'n situatie terechtkomt en je maakt die keuze bewust. Want dan heb je hem namelijk eigenlijk met jezelf overlegd. En dan heb je eigenlijk onbewust tegen je systeem gezegd van, ik weet dat het niet handig is, maar hè, we gaan dit wel doen. We gaan over mijn grenzen heen, we gaan wel actie ondernemen, we gaan wel doen wat we moeten doen. Of je hebt met je systeem overlegd van, we gaan het loslaten. Hoe pijnlijk dat ook is en hoe naar dat misschien ook voelt, of niet kloppend dat ook voelt. Maar dan is dat ook een bewuste keuze en dan kun je veel makkelijker accepteren wat er gebeurt en daardoor veel makkelijker loslaten wat er gebeurt. En hetzelfde geldt dus ook voor mijn keuze. Ik moest op het huis van mijn ouders passen en dat is voor mij altijd vrij intensief, omdat er een hoop straling is daar in huis. En het is wel een heel mooi huis en we zijn er heel erg veel aan doen om op een natuurlijke manier die stralingen tegen te gaan. En dat gaat eigenlijk heel erg goed. En ik ben gewoon allergisch in huis. En we zijn er nog steeds niet helemaal achter wat het is. Zeker omdat ik eigenlijk nooit allergisch ben. En daarbij is het gewoon een hoop werk om voor iemands huishouden te zorgen. En zeker omdat het niet op je eigen manier gaat. Niet in je eigen energie zit. En er nog wel een hele hoop andere dingen zijn dan die spelen. Nog herinneringen die omhoog komen waar je denkt, oh ja, die moest ik ook nog verwerken. Wat heel erg intensief is. En ik wist dat dat ging gebeuren. Zeker omdat ook precies in die week de volle maan was. Nou, als HSP'er reageer je er lekker op. En als die volle maan dan ook precies over onverwerkte emoties gaat en je zit in je ouderlijk huis, dan weet je dat je dingen gaat verwerken en dat er dingen omhoog gaan komen. Waar ik dan tegelijkertijd ook alweer heel dankbaar en heel blij om ben. Want ja, dat heeft me wel gelijk weer een stap verder gebracht natuurlijk. Waar ik ja gewoon ontzettend van geniet. Want ik heb echt weer dingen omhoog kunnen halen waarvan ik dacht, oh ja, dat zat me ook nog dwars. Oh ja, dat heeft ook nog gespeeld. Oh ja, dat was ik vergeten, maar nu ik dat weer herinner, voel ik dat daar nog een hele lading aan hangt. En dat ik die dingen heb op mogen ruimen, ja, dat is natuurlijk waanzinnig. Dus ik wist dat dat ging gebeuren, ik wist dat het dubbel zwaar zou worden door de volle maan. En dat is oké. Want tegelijkertijd, als ik bij mezelf te raden ga, als ik goed kijk naar mijn eigen normen en waarden, als ik goed kijk naar hoe ik als mens wil zijn, hoe ik als persoon, als vrouw, als dochter wil zijn, los van iedereen, los van wat iedereen van mij verwacht of denkt, hoe ik mezelf wil zien, hoe ik gewoon in het leven wil staan, dan weet ik ook dat het heel erg bij mijn normen en waarden past om er juist voor te kiezen om wel in het huis te gaan zitten, wel die confrontatie met mijn emoties ook aan te gaan, wat ik eigenlijk heel goed vind en wat ik zeker belangrijk vind. En ook gewoon voor mijn ouders te zorgen, dat vind ik gewoon belangrijk. En ik heb ook hele lieve ouders, dat speelt ook nog heel erg mee natuurlijk. Maar dat past gewoon binnen mijn normen en waarden. En voor mij ging die keuze dus eigenlijk tussen over mijn grens heen gaan en daarmee weten dat ik, als ik thuis zou zijn, echt wel eventjes bij moest komen en verkouden zou zijn en een beetje beroerd zou zijn en last van mijn buik zou hebben, want die emoties zaten erin.
En aan de andere kant, als ik niet op het oude huis van mijn ouders zou passen, dan wist ik dat ik niet integer was. Dan wist ik dat ik niet trouw was aan wie ik ben, aan wie ik wil zijn. En niet trouw ben aan mijn eigen normen en waarden. En als je dat zo uitwerkt, wat ik dus ook voor mezelf heb gedaan, dan is het eigenlijk een hele makkelijke keuze. Want ik doe mezelf er meer pijn mee door niet integer te zijn en niet te luisteren naar mijn normen en waarden, dan dat als ik even over mijn grenzen heen ga en vervolgens even een paar dagen verkouden ben en wat minder lekker in mijn vel zit. Als ik dan die weegschaal erbij pak, dan vind ik het veel belangrijker om trouw te zijn aan mijn normen en waarden en te blijven wie ik wil zijn. En dan doet het me veel meer pijn als ik daar niet naar luister, want dan ben ik gewoon teleurgesteld in mezelf. En omdat het een bewuste keuze is, valt de lading uiteindelijk ook weer mee, want ik heb erover nagedacht en ik heb zelf actie ondernomen. Ik heb het niet laten gebeuren. Waardoor ik inderdaad verkouden ben, waardoor ik inderdaad een beetje moe ben, waardoor ik inderdaad even rustig bij moet tanken. Meer dan dat ik gehoopt had, daar ben ik ook heel eerlijk in. Maar ik ben wel heel blij en trots op mezelf dat ik die keuze gemaakt heb, ook al ben ik over mijn eigen grenzen heen gegaan. En dit is natuurlijk heel erg lastig, omdat het per situatie verschilt wat de juiste keuze voor jou is. En daarom deel ik dit met je, zodat je ook beseft dat je soms gewoon even je weegschaal op moet maken. Soms even uit moet werken wat nou de ene kant van de keuze is en wat nou de andere kant van de keuze is. Waarom je iets wel zou doen en waarom je iets niet zou doen van beide situaties. En wanneer je dat doet, dan zul je merken dat je altijd kiest voor hetgeen wat betekent dat je trouw bent aan wie je wil zijn en wie je werkelijk bent. Wat de gevolgen die hoe dan ook zal hebben een stuk draaglijker maakt, omdat het onderliggende gevoel rust is en voldoening is en overeenstemming met jezelf is. Dus ik hoop dat ik dit eventjes met je kan delen. Dat dit je ook een beetje raakt, dat je ook denkt van oh ja, ja, ik moet inderdaad niet zo moeilijk zijn voor mezelf. Al is het maar een bewuste keuze, dan scheelt het al heel erg. Die moet je echt in je oren knopen, want dat is echt zo. En als je dan nog een beetje hulp gebruikt van de spiritualiteit, van de engelen, van je gids, van de edelstenen, wat we natuurlijk besproken hebben, dan kunnen er gewoon hele leuke dingen gebeuren en is er eigenlijk niks aan de hand. Dus dat wilde ik even met je delen, met jullie delen, lieve schatten. En ik ga nu lekker met de kat knuffelen. Ik ga nu even lekker naar buiten toe. Ik heb heel veel leuke edelstenen in de webwinkel net gezet. Dus ik ben echt super happy. En ik ga zo meteen nog even lekker met haar speel bezig. Want ja, daar word ik natuurlijk super happy van. Ook omdat volgende maand, juni, gaat over zelfliefde. En over kiezen voor jezelf zonder schuldgevoel. Dat sluit eigenlijk helemaal aan bij deze vlog, nou ik erover nadenk. En ik kan gewoon niet wachten om die lessen op te gaan nemen. Dus ik ga ze alvast een beetje voorbereiden. Ik spreek je waarschijnlijk nog een keer en als dat niet zo is, wens ik je voor nu een hele fijne dag toe.